We gaan zien over TeamViewer. Dat is het programma zodat je andermans computer kan besturen met muis en alles. Maar diegene kan het ook tegenhouden door op een muis-icoon te klikken. Je gaat bijvoorbeeld naar Google Chrome. En zodat het een PC station is. En TeamViewer. TeamViewer.nl enter. Ja, en dan kom je bij teamviewer.com en ja. Dan klik je op volledige versie, het gratis. En dan klik je dat het privé moet zijn, want anders heb je hem niet gratis. En dan denken ze dat het voor een bedrijf is, zeg maar. Dan moet je ervoor betalen. Dus als je die hebt geïnstalleerd, dan zie je dit. Dit is je eigen ID en dit is je eigen wachtwoord. Als je met je ID aan iemand geeft en je wachtwoord aan iemand geeft, dan kan die andere kan je op je PC wachten. Ik ga even op iemands PC. Dan ben ik erop. Nu moet ik even wachten. Komt er nog? Ja, dat is er. Dit is de beeld waar dit is de beeld waar dit doet mijn broertje niet. En nou, ik moet stoppen, want wacht even hoor. Kom zo terug. Ja, ik ben er weer. Waar was ik mee bezig? Ja, het ziet er zo uit. Je kan bijvoorbeeld acties doen. Reboot op afstand. Kan je uitloggen, reboot en reboot in veilige modus. Je kan ook toetsen op combinaties verzenden. Als je bijvoorbeeld op jouw startknop drukt bij je toetsenbord, dan komt het bij diegene. Zie je? Ja. En als je dan wilt, dan kan je ze achtergrond verwijderen. En weghalen. En terugkrijgen. En weghalen. En terugkrijgen. En weghalen. En terugkrijgen. Doe eens weer. Kijk. Verwijderd. Niet verwijderd. Verwijderd. Niet verwijderd. Nou ja. Je kan ook voice over de IP. Dan kan ik met hem praten terwijl hij op zijn computer zit. Dan kan ik terug praten via dit nummertje. En bestandsoverdracht is dat je een bestand verstuurt van een jouw PC naar hoor je mij? Hoor je mij? Ja, dat zou het wel lang zijn. Je kan ook een screenshot maken van zijn beeld en je kan het opnemen. Je kan, ja. Ik kan gewoon genoeg om hem te irriteren. Ja, Hans, hou je bek. Als je op dit knopje hier drukt, waar ik telkens probeer bij te komen, maar het lukt niet door die beeldje, dan wordt het jouw beeld helemaal kijk. Hamza, mag ik mijn muis even? Want nu was ik. Oh, ik heb hem al. Zie je, kijk, ik klik op zijn start, ik klik hierop, ik typ gooi. En dan komt het ook bij diegene. Nou, en dat was het eigenlijk ongeveer. Je kan volgens mij veel meer, maar ja, je kan nog moeten meer. jullie zelf uitzoeken. Kijk, dit kun je. Je kunt iemand stoppen laten. Doei.